Hello, I am Tom. Goedemorgen, meneer. Good morning, sir. Goedemiddag, mevrouw. Good afternoon, madame. Goedenavond, vrienden. Good evening, friends. Goedenacht, welterusten. Good night. Goedendag. Good day. Ik heet Kevin. My name is Kevin. Hoe heet je? What is your name? Zij is 18 jaar oud. She's 18 years old. Hoe oud ben je? How old are you? Aangenaam. Nice to meet you. Waar ben je vandaan? Where are you from? Ik ben van Amsterdam. I'm from Amsterdam. Welkom. Welcome. Waar woon je? Where do you live? Hoe gaat het met u? How are you? Hoe is het? How is it going? Ik begrijp u niet. I don't understand you. Ik spreek geen Engels. I don't speak English. Spreek je Nederlands? Do you speak Dutch? Goed. Good. Slecht. Bad. Niet slecht. Not bad. Heel goed. Very good. Het gaat wel. So. Nee, ik wil het niet. No, I don't want this. Ja, ik neem dat. Yes, I will take that. Bedankt voor uw hulp. Thank you for your help. Thanks for your help. Graag gedaan. You're welcome. Sorry, ik weet het niet. I'm sorry, I don't know. Pardon? Excuse me? Alsjeblieft. Here you are. Ik hou van je. I love you. Je bent heel aardig. It's very kind of you. Hoeveel kost dit? How much is this? Hoe kan ik u helpen? How can I help you? Waar werk je? Where do you work? Ik werk voor een internationaal bedrijf. I work for an international company. Werkwoorden. Verbs. Aanraken. Raak mijn auto niet aan. Touch. Don't touch my car. Aanzetten. Zet het licht aan, alstublieft. Turn on. Turn on the light, please. Antwoorden. Waarom antwoorden zij niet? Reply. Why don't they reply? Beginnen. Hoe laat ben je begonnen met werken? Start. What time did you start working? Begrijpen. Ik begrijp deze les wel. Understand. I can understand this lesson. Bellen. Ik zal de dokter bellen. Call. I'll call the doctor. Betalen. Ik zal de rekening betalen. Pay. I'll pay the bill. Breken. Breek het glas niet. Break.
Don't break the glass. Dansen. Wij houden van dansen. Dance. We love to dance. Denken. Denk niet te veel. Alles komt goed. Think. Don't think too much. Everything will be okay. Drinken. Je moet genoeg water drinken. Drink. You should drink enough water. Gaan. Ga niet te snel. Go. Don't go too fast. Gebruiken. Kan ik uw telefoon gebruiken, alstublieft? Use. Can I use your phone, please? Geven. Ze zal de bal aan hem geven. Give. She will give the ball to him. Hebben. Kijk wat ik heb. Have. Look what I have. Helpen. Hoe kan ik u helpen? Help. How can I help you? Horen. Kan je mij horen? Hear. Can you hear me? Houden van. Ik hou van je. Love. I love you. Kijken. Welke film heb je gekeken gisteren? Watch. What movie did you watch yesterday? Kijken. Kijk me niet zo aan. Look. Don't look at me like this. Klagen. Ik zal klagen. Complain. I'm going to complain. Knippen. Kunt u dit in 2 stukken knippen? Cut. Could you cut this in 2 pieces, please? Kopen. Zij zal het eten kopen. Buy. She will buy the food. Kunnen. Kan je het doen? Can. Can you do it? Leren. Jij moet al deze woorden leren. Learn. You should learn all these words. Lopen. Lopen is gezond. Walk. Walking is healthy. Luisteren. Ik luister liever met een koptelefoon. Listen. I prefer to listen with headphones. Nemen. Neem een snoepje. Take. Take a candy. Nodig hebben. Ik heb hulp nodig. Need. I need some help. Openen. Heb je de deur geopend? Open. Did you open the door? Passen. Deze jurk past mij niet. Fit. This dress doesn't fit me. Pijn doen. Mijn vinger doet pijn. Hurt. My finger hurts. Praten, spreken. Kunt u een beetje langzamer praten? Speak. Could you speak a little slower? Proberen. Probeer geduldiger te zijn. Try. Try to be more patient. Rennen. Niet te snel rennen. Run. Don't run too fast. Rijden. Kan je auto rijden? Drive. Can you drive a car? Schoonmaken. Wie zal het huis vandaag schoonmaken? Clean. Who will clean the house today?